Het is donderdag, 24 april, de dag dat het CDA en de PvdA de leerplichtleeftijd omheen gooien willen. Ik Friesland, mijn dochter onder techniekdag voor famkes. En in Bient zullen we het praten over het festivalseizoen. Goeien en welkom bij Bient, de Duisdag magazine bij Omroep Friesland. Aanstaan ek omtinken voor de Special Olympics. Hier zetten we Alice Noordbruis in de skiwerpers. Ze krijgt met haar korfbalteam een training van LDODK-speler Erwin Zwart. Te gerren met het tweede kamerlid Lutz Jacobi. Kop! En nou juichen! We worden kampioen! We worden kampioen! We worden kampioen! De Tallship Races komen deze zomer naar Haasta. Dat zijn de grootste zielskippen van de wereld. In Haas is dan de start van de race met zo'n 80 skippen die in etappes naar Noorwegen en naar Denemarken tageert. Op dit tijd binnen er een liedse 200 band die alvast kennen op een van de skippen dat ze in juli dan op mij varen zullen van Haas naar het Noorse Frederikstad. Ek onboord van de Thalassa of misschien wel van de Artemis is uw eigen Roelof Lausma. Roelof, vanuit Haas, van 3 onder mij 6 juli, dan is Haas dus gastheer van de Tallship Races. Dat wordt vanzelfs een heel groot spektakel. Maar wat is er nou al je te redden in Haas? Nou, even voor de duidelijkheid. Dit is de Thalassa, dat ik nou op steen. Een prachtig skip, mooi zielskip. En er wordt al een heel soort ondien. Wat er nou gebeurt is dat dus die 200 jongeren die het al hier €1000 betalen hebben om mee te gaan naar Frederikstad. Om die reis te mee te zien. Die ben hier om te leren hoe ze de knopen lezen matten. Maar ik hoe ze omheen klauteren matten. Schum maar even mee, want ik get de hele middag al zo onder de gong. Jonkies en famkes, maak het alieneerd uit. Net iemand die is benauwd voor de hichten. En nou ja, ik vind het toch wel heel spannend, want... Ja, ik wil eigenlijk zelf aanstaan. Ik wil eens even een beziekje hoe dat is. En het schijnt wel goed te komen, hè. Ik wil even mooi naar het dek, want dan gaan we naar het roer daar. Dat is een belangrijkste punt. Zie je hier de steward, is de kapiteinek. Ja, hoi, jongens. Hoi. En dit is een man die het al een keer mooi west. En die heeft een bijzonder verhaal. Want Hilke, daar is mooi west in 2005 geloof ik. Ja. Het uw leven verloren, hè, zeiden ze. Nou, het was wel geweldig, nou. Nou, dus is de best een paar dagen op zee. En dat is nou heel anders dan het normale leven. Want ja, er is geen internet. Er is net belly. Oh, vreselijk. Nee, maar ik gewoon de best 's nachts. Er moest door die dingen wel mee s'nachts. Dan moest ik nacht rennen. No? En de natuur is natuurlijk ook geweldig. Als het mooi waar is de zee helemaal vlak. En als het een beetje roeg wordt, dan is het just golven. Die heeft nog nooit jongens. Is dat mooi maken? Nou, de laatste paar uren van de race, nou, dat ging wel helemaal. Nou, dat was wel hartstikke spannend natuurlijk. Dat lees je dan in al die verhalen van jongeren die zeggen, nou toch mooi. Ja. Je leert ook een kant kennen die je eigenlijk nog net van jezelf kennen. Welke kant is dat ontdekt? Nou ja, ik vond het eerst natuurlijk wel een beetje spannend. En nou, de moest gewoon mooi zien, dan ervaarst het denk ik wel. Want het is gewoon geweldig. En ik eerst nog een keer. Waarom was dat? Ik ben in 2011 mooi geweest en het vond ik geweldig. En nu in 2014, ik wil gewoon datzelfde gevoel weer ervaren. En ik ben gewoon dol op het zeeleven en alles wat maar wetten te maken heeft. Ja, dat kan ik afvallen. Nou wist het. Ja. Maar dat best ik om te enthousiasmeren. Janneke Nieuwhof van de organisatie. Nou, volgens mij dat enthousiasme, dat broestruutje bij de jongens. Je zit ook weer traaien die mooi gaan. Geweldig, hè? Ja, de jongeren die zijn al je vol vuur om mooi te gaan. Want ze gingen gewoon een Ocean of Experience nemen wij het race van hun levensziel. En het is al je naai. En knap ik, want ze hebben €1000 bij elkaar helimat om mooi te kennen. Ja, net elke een heeft een huid of mem die dat even betellen kan. Hoe dienen ze dat? Dat hebben wij in samenwerking die mooi een bedrijf. Het zie sailtraining hieten die dames. En die hebben coaches hebben wij mooi hun zocht. Die coaches hebben koppelen onder de jongeren. En die hebben mooi hun tijdens dagen hebben ze de verzorgen dat ze sponsors zieken. En de best gewoon hebben taartenbak, gewoon hebben H&M vregen, paak en beb, piepennutten verkocht. Die had ik van mij die een spel ontwikkelen, van alles. Ja. Jongens, laatste woord even van Jim, want we komen aan zo waarom. Je moet graag wat vertellen, waarom is het mooi voor de eerste keer? Nou, ze zijn weer vrij en ik vond het wel een leuke uitdaging. Wat is de uitdaging? Ja, om uit te gaan, om te zeilen.
lijkt me mooi. Hey, zus de jongens en vangers de Bob in? Ja, Dus er benauwd voor? beetje. Wat is het? Is het een makkie of? Ja, ik denk het wel, maar maak maar eens aan. Oké. Hey, we komen aan weer om. Want er is een bijzonder verhaal van een famke die het een onderneming opzet om mooi te kunnen. En die onderneming gaat eigenlijk zo goed dat ze hartstikke die zo mooi kan. Zeg het aan. Assen gaan we dus weer waarom naar Haas, naar Roelof Lausma. Eerst vinden wij de Special Olympics, want de familie Noordbruis is net samen een familie. Verleden week waar dochter Aleida nog wereldkampioene paracycling. En haar zus Alice docht in juni mooi onder de Special Olympics, de Olympische Spelen voor sporters met een verstandelijke behouding. Alice kreeg met haar korfbalteam uit Oerterp een training van LJODK-speler Erwin Zwart tegemoet met het Tweede Kamerlid Lut Jacobi. Ja nou. Wie speciaal voor je? Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Wat zit er hier te gebeuren dus? Ja, we beginnen met korfbal in, hè, met Alice en haar spetters. Ja. Als het goed is, gaat volgens mij Erik Zwart ook mooi door. Ja, Erwin, ja. Ja, super. Goeie. Niet meer alle keren weg. Goeie. Goeie. Oh jongen. Nou, voor het weten hoe stou een Beroemd moet worden. precies. Wat was toch van... Beroemd. Hoe het beroemd wordt. Hoe stou beroemd worden was? Ja. Een hele goede korfballer worden. Ja. En dan heeft nog een vraag, maar toen moest ik nog een bodyguard. En een bodyguard. Was dat een bodyguard? Ja. Volgens mij... Als je beroemd bent, hè? Ik ga hier misschien wel een goede in steen, Farry. Ja. Nee, dat kan niet. Ik ben heel sterk. Nee, joh. Ja, joh. Nee, het is een man. Bodyguard worden. En waarom moet dat een man zijn? Mijn vrouw kan ook bodyguard zijn, hoor. Nee, ja. Ja, dat kan best. Vind ik wel. En zou ik de eerste vrouwelijke bodyguard worden? Voor jou. Hey, ik denk dat Lut hartstikke sterk is. Ja. Ik ben sterker dan mannen soms. Mag ik een spieren zien? Ja, kom maar. Spieren, zo. Ja. Hey, high five. Wees misschien wel beroemd. High five. High five. Ja, sorry, dat was mijn fout. Heugenvief, precies. Ja, met Lies. Ja. Goeie. Met Lut Jacobi. Ik zou die aan En die nemen onder op Friesland en dan een hele pot oren. Hast de koffie klaar? Ja, die heb ik klaar. Ik weet Super. die ben. Ik ga bij de bodyguard stil. Ja, ja. Alice, Let's go weer. je binnen. Kom hier weg. Hi, geweldig. Hoe is het? Hey. Zal ik koffie zetten, Alice? Ja, ik heb al koffie De zetten. coach moet alles doen, hè? Meneer Alice? Bijna. Dat moet alweer mooi, hè? Dat moet niet toch mooi? Voor de Olympische Spelen moest ook geen stress, rust en al die lui die drinken tussen mijn koffie. Vip vervoer. Nou, best Alice. Leuk, ik heb bijna beroemdheid in de auto. Hoi. Hoi, Alice. Herman. Hey, toppen. Hoi. Hoi. Herman. Auto is minder. Maar ik ben heel benieuwd, was toch zal je nog leren Ja, kunnen? zeker. We gaan wat moois maken. Ja. En de les trainingshoes ben echt supergoed. Supergoed, supergoed. Al je talent, toch? Ja. Neem ik aan. Als ze Ja. nog wat meer rust in het kopje hebben, Ja. dan willen ze Olympisch kampioen. Dan worden we Olympisch kampioen. Hè? Daar gaan we voor, toch? Want daar hebben we het voor. We hebben een hutte train voor degene, dus dan worden we kampioen namelijk. Ja. Dus dat geven we maar snel aan. En dan de volgende oefening doen we met de hand. Dan geven we scheef, geven we uit die kant uit zien. Ja, tempo. En heel belangrijk is dat je goed omhoog komt en dat is echt naar die koerta. Dus elke keer hup naar die koerta. Hey! Hey, die camera is net zo belangrijk. Dat was korfballen. Oh ja. Heel goed. One team moet erin, hè? Mooi shirtje, hè? Als ik zo hoeveel plezier in hem had, dan komt het helemaal goed. Iedereen ziet de lijst niet veel, dus dat is hartstikke een goed teken natuurlijk.
En ik wens je hem heel veel succes en ik vond het hartstikke leuk om dit te doen, Joert. Ja, wij vonden het ook super gaaf. Mooi zo. Ja, zeker. Applaus, hè? Applaus, Erwin. Springen! Ja, en morgen dan weer we bij Aaltje van der Iest. Zij doet mooi als zwemster en wordt dan hopen terug oud-retriedster Barbara de Loor. We gaan weer even naar Haas, want daar is nog altijd een Roelof Lausma. Ja, dat klopt. En ik ben heel rap van de ene kant van het skip naar deze kant kwam. Want jij ziet er al hier mensen te wachten totdat ze omheen moeten. Misschien keert de kamer nog wel even chillen. Er zit Jasper zit al klaar. Hé jongen, kun je nog even een stukje omheen? Zit het staan zijn nek heel vaak wel, man. En Laura had ook een stuk mooi, hè? En ik zie die krek al even een stukje omheen ging. Hoe ging dat? Ja, het ging wel goed. Het was spannend, maar het ging wel goed, ja. Want dit maakt je wel warren. En Asen, en nou loopt hij nog stil. Maar Azen net meer. Nee, dat is zo. Ja, ik ben benieuwd hoe dat gaat. Maar dat is in ieder geval heel gaaf, ja. Hey, ik ben bij jou omdat je toch wel een bijzonder verhaal hebt. De woest mooi. Koest krek net op genoeg geld krijgen. En wat heeft toen die in? Nou, ik heb ben taarten gaan bakken. Ik heb op Facebook iets geplaatst dat ik taarten ging maken. En daar kwamen heel veel reacties op wat ik echt niet had verwacht. Maar ja, super gaaf. Ja. En nou is het Safir, dan is het eigenlijk te druk. Ja, echt. Ja, dat is het niet bij mij. Nee, ja, het is echt super druk, maar echt heel erg leuk dat ze dit allemaal willen doen. Ja, allemaal bestellen bij mij, ja. We kan bij die gedachte boppen, dat is toch, ik maak mooi, ik maak op zo'n zielskip. Ja, nou, ik kom uit Harlingen en toen ik hoorde dat het evenement hier in Harlingen was, dacht ik wel van dit is wel een unieke ervaring om mee te maken. Ja. En waarom? Nou ja, met zoveel jongeren op zo'n groot schip en naar Noorwegen, het is gewoon, lijkt mij geweldig. Ja. Dus krijg een jongen die zei, het verhoren toch wel een beetje je lim. Hoe dingen denken. Verwacht je toch dat het bij jou gebeurt? Dat is een oormeens wist van die paar dagen? Ik zou het niet weten, ik weet het niet, nee. Hoopst erop? Ik weet het niet wat het gaat brengen, maar het zal vast een hele unieke ervaring. Het heeft je al heel wat gebracht, want de kist nog geweldig taarten bakken. Dat blijkt, ja. Dat is toch een mooie combinatie. Ja. Ik wil even naar Ellen Uyvel, is het. Mooi dankzij jij en je organisatie, Jongerenwerken Bistro, binnen een heel soort jongeren die te dreig vinden om €1000 op een kleed te lezen. Nou, laten we eerlijk wezen, dat is ook pittig. Ben mooi. Ja. Hoe voelt dat om hier nou tussen die jongens te staan? Ja, nee, dat is fantastisch. Er zijn vanuit Jongerenwerken 9 jongeren geworven om mee te gaan. En voor hun is het een enorme ervaring volgens mij om deze reis te gaan maken. Ja. Je bent op een schip samen, je werkt samen, jongeren die je niet kent, die je kennen. Ja, het schept gewoon een enorme band volgens mij. Ik heb het zelf 4 jaar geleden mee mogen maken en ik vond het fantastisch. En ik gun het onze jongeren van harte. Nou, zorg ik misschien... Dirk, kies misschien even naar onderen, maar de camera. Daar luidt een tuchtje, daar moeten we aan zien. Want we moeten als de bliksem omheen, want ik wil zien hoe dat uitzicht is. Is dat mooi? Ja, maar hij ging dat doen, toch? Ja, maar wij ook. Oh. Ja, Arjen, wij gaan wel omheen. Tot straks. De koude winter die leidt achter is. De zinnen komt er weer wat vaker bij. En de temperaturen die gaan stadig onweer een beetje omheen. En dat betekent dat de festivals weer voor de doorstenen. Wat kunnen we deze zomer al verwachten? Wat zijn de ingrediënten van een perfect festival? Uw zaakkundige Sjoerd Bootsma is natuurlijk dé man om u mee te nemen in de vroeg van de festival. Sjoerd, welkom. Ja, is er één festival? Dat is zoals van pik er eens één uit. Dat zocht echt nou iets. Weet je, er is elke week wel wat te doen in de zomer. Maar is er net één festival dat zoiets van, daar heb ik echt heel soort zin in? Natuurlijk, maar dat is een beetje een cliché, mijn eigen festival. Ja. Welcome to the Village. Maar daar werken we ook zo hard aan. Dus daar hebben we heel veel zin in. Maar los daarvan hebben we volgende week op maandag over een week 5 mei natuurlijk. Het finale van Liert is daar. Dat is het eerste festival eigenlijk, het eerste grote festival wat er ons zit te komen, 4 mei? Ja, en het weekend daarvoor op Vlieland heb je Here Comes the Summer. Maar volgens mij is er elk weekend vanaf nu wel zo'n beetje wat te doen. Ja. En is dan Oerl hinnen? Nee joh, kijk wel uit. Nee, festivallen. Ja. Want ik ga zelf graag naar Skielge, naar Oerl. Maar ik vind wel dat het heel iets drokker wordt. Er komen heel iets meer mensen, het wordt heel iets populairder. Ja, kan dat echt een nooitdeel wezen van een festival? Kan bijvoorbeeld, Waterrock is dan Fabielt. Die is daarmee misschien om zijn eigen succes wat ten onder gaan.
Ja, ik heb natuurlijk dat niet meegemaakt achter de schermen, maar... Dit zijn dus beelden van Woordrok in Burgum, wie dat? Ja, wat voor Woordrok volgens mij wel gold is dat zij op een gegeven moment heel nauw zijn samen gaan werken met Mojo, een groot boekingskantoor. En ik weet dat zij ook Metallica konden boeken, maar dat betekende dan ook dat Mojo de show overnam. Ja, en ik geloof dat Woordrok daar heel eigenwijs heeft gezegd, dat gaan we natuurlijk niet doen. Maar ja, daar zal wel een consensus in zijn gekomen uiteindelijk. En wel deels samenwerken, maar niet helemaal. En het was misschien wel een beetje te commercieel, Woordrok. Ja, nou, ik weet niet of dat per se zo is. Maar ik weet wel dat, kijk, als zo'n grote partner met zo'n zak geld gaat meewerken met jou, ja, dan hebben ze ook wensen. En dat zijn misschien niet per se de wensen die je als vrijwilligersfestival hebt. En dat is een hele ingewikkelde spagaat. Ja, maar dat ben je zelf natuurlijk ook, hè, maar die eigen festival, hoe hoort die eigen festival dan fris? Ik bedoel, er zit in een spagaat, er wordt echt net te commercieel, de ziel uit het festival moet ook net verdwijnen. Maar er wordt eigenlijk wel zo volle mogelijk meesken, wordt er net tahelje. Ja, dat moet ook, want enerzijds willen zoveel mogelijk mensen een kaartje kopen en anderzijds moet je ook kaarten verkopen en bier verkopen vooral, simpelweg om het te kunnen betalen. En als je dat niet kan, dan kun je het helemaal niet organiseren. Ja, dit ben beelden van Welcome to the Village. Ja, en weet je wat het is? Dus in die spagaat zit je, dat is een lastige. Anderzijds wil je het intiem houden, wil je het mooi houden, wil je hoge kwaliteit houden. Dus je moet als festival heel erg op zoek gaan naar waar nou precies een beetje dat tipping point is tussen genoeg kaarten verkopen, maar ook heel erg jezelf kunnen blijven. En dat is een zoektocht. Ja, hoe dreig is dat? Moeilijk. Dat is ons grootste onderwerp op de agenda, elke week weer. En we toetsen alles daaraan. En elk jaar probeer je weer dingen uit. En sommige dingen zijn dan succesvol en andere dingen zijn wat minder succesvol. En dan probeer je het jaar daarna gewoon weer nieuwe dingen. Ja, maar ben je dan hele felle discussies? Ja. Want de ene wil meer meeskennen worden, zei nee, juist net, we moeten het lied horen. Ja. En dan, aan welke kant zit je ook? Ik zit aan weet je, wat wij met Welcome to the Village vorig jaar hebben geleerd, is dat we ons festivalterrein niet te moeilijk moeten maken. Dat betekent dat je hebt heel veel logistiek achter de schermen. Elektriciteit, water, plas, poep, stroom, noem het allemaal maar op. Dus dat betekent dat je een festivalterrein moet ontwerpen waar het allemaal heel handig omheen ligt. Ja, ik had zoiets van, dikke reet, ik wil eigenlijk een heel mooi spannend terrein hebben. Dus aan die kant zit ik. Ja. Dus dat zijn wel stevige discussies die we met de producent hebben, ja. Even wat oors, want het lijkt het wel dat er heel niet meer festivals komen. Hè? Dat zijn we ze krijgt, hè? De kist alle dagen of alle weekend van een festival. Het is echt een groeiende sector. Ja, het is een groeiende sector. Is daar een verklaring voor? Wat interessant is in de popwereld in ieder geval, is dat de poppodia minder goed lopen en de festivals beter lopen. Je zou kunnen zeggen dat dat komt omdat mensen hun geld in de zak houden en in de zomer graag op het festival uit willen geven, omdat ze dan in één keer heel veel bands kunnen zien. Of omdat ze minder op vakantie gaan en meer naar festivals gaan, efficiënter hun geld uitgeven. En tegelijkertijd zijn festivals gewoon heel hip. Er is heel veel aandacht voor. Festivals zijn ten opzichte van 20 jaar geleden heel erg evenementen geworden, dus het is veel meer dan alleen maar muziek. Er zit vaak allerlei programma's nog omheen. Dus ja, mensen vinden festivals heel erg een spektakel, daar zijn ze graag onderdeel van. Ja, en Vlilo bijvoorbeeld, nou met de Into the Great Wide Open, dat is echt heel breed, hè? Heel breed publiek. Daar kun je gewoon met de band hinnen. Ja, die hebben een heel uitgebreid kinderprogramma. En daar hebben ze ook absoluut op gericht. Ze zijn begonnen vanuit de filosofie dat er voor de doelgroep, nou zeg maar 28 tot 40, niet een festival is. Dus daar richten ze zich ook heel duidelijk op. Oké, dit ben beelden van The Summer. Hier komt The Summer. Nee, dit is gewoon Into the Great Wide Open zelf, het hoofdfestival. Toch wel? Ja. Wat zijn nou echt trends die zo inkomst? Binnen bepaalde trends waarvan je zegt van ja, die scoren echt heel hoog? Wat je ziet is dat festivals steeds meer aandacht besteden aan duurzaamheid, aan lokaal eten, een beetje aan dat homemade gevoel. Dat zie je heel erg op dit moment, internationaal ook. En welk festival zou Stono, Arie jongen, Derma Stohinnen? De tip van Sjoerd. Ja, het is heel makkelijk. Tromgeroffel. Oh, ik zal niet mijn eigen festival gaan pluggen. Weet je, zet je televisie uit in het weekend, zoek een leuk festival op en drink een biertje met een vreemde. Dat is pas een goed idee. Maar is er nog überhaupt nog een doelgroep die een beetje vergeten wordt? Senioren, misschien wel. Ja, weet ik eigenlijk niet. Dat bedenk ik nu. Misschien, ik weet niet. Zijn er mooie, zeg maar, seniorenfestivals? Er is Oerol natuurlijk. Nou, ik denk dat je nu ruzie hebt. Ja, je kunt bellen. Ik denk dat Joop belt zo. Nee, maar is dat toch wat orde publiek of net? Of toch een heel breed publiek? Nou, ik zou zeggen dat Oerol is eigenlijk twee festivals. Het is een muziekfestival voor een doelgroep tussen de 18 en ver daarboven. En het is heel erg ook een theaterfestival voor de doelgroep, ik zou zeggen 30,
50 plus inderdaad. Oké, nou wat pleit je voor nog een festival speciaal voor de 50-plussers? Nou, het zou wel mooi zijn. Toch? Ja, Sjoerd Tiegetang. Geven wij nog één keer naar Haans. Want Roelof, de Tall Ship Races. Wat betekent het eigenlijk voor de uitstraling van de stad Haas? Nou ja, Christen, best hier aan die span. Ik denk net dat Roelof u jerk in, jongens. In Haas. Safir is het er net. We zitten meestal naar de maan. En Roelof zit in Haas. Maar Roelof jet u net. Nou, het is een heel eind. Nog één keer muziekje dan, jongens. Techniek, krijgen we het van elkaar? Ik denk het net. Ja, die Tall Ship Races shoot. Nou, dan was het ook maar zeggen. Wat denk je over? Ja, een heel groot nautisch spektakel vanzelfs daar in Haas. Ja, mooi hè? Komen 350.000 mensen op. Ja, wat betekent dat voor de stad Haas? Ja, volgens mij zet je daar een stad als Harlingen echt enorm mee op de kaart in Europa. En natuurlijk ook in Nederland. Dus dat is echt een waanzinnige kans voor zo'n stad. En lokaal is dat iets waar nog 20 jaar over wordt nagepraat. Dus dat is fantastisch. En als je dat ziet, die prachtige boten. Ik heb zin om daar morgen een ticket te boeken en lekker te gaan zeilen. Want dat ziet er prachtig uit. Ja, toch? Ja. Nee, het is echt een soort festival natuurlijk. Ja, heel erg. Zo, dit ben beelden van nevens mij ergens oors. Maar ook eigenlijk heel erg een belevingsfestival. Hè? Want je kan er van alles meemaken. Het is niet alleen maar die boten, maar er is van alles omheen georganiseerd. Ja, dit zijn beelden van de vorige editie. Een heel soort gezelligheid en heel grut opzetten. Ja, gigantisch. Ja, goed. Nogmaals, Tiegetang, ik nog voor deze verheldende blik op... Oh, toch nog Roelof. Krijgen we Roelof toch nog, jongens? Roelof, Jestohuis. Ja! Oh, hij klimt helemaal naar boven daar. Maar toch, nou, waarom heb ik hier familie met Roelof? Oh, hier is een microfoon. Nou. Ja, ik ben al heel leeg. Jongens, we kennen het zo rap. Ik zit helemaal in de kabels hier, boppen. Ik zoek nog van al hier interviews van, maar dat slag het net. Maar Dirk had het toen leef, Dirk. Dat is dan in ieder geval Bob, zijn cameraman. Nou ja, hoe heeg zit het, Roelof? Ik heb heel veel interviews met wat. Ik ben blij dat ik hier... jongens, hoe heeg steen ik? Dirk, laat eens even zien hoe heeg we binnen ergens. Hey jongens, even zwaaien naar Omroep Friesland. Zit je maar belitten? Ik zoek nog een jet interviewd van, maar het wordt niks meer. Nee, maar vertel eens, Roelof, want dan was ik bij de onderen tafel zelfs en het was al een beetje bleek. Oh. Was zelf ik mooi van? Het is leuk om te doen. Ik moet zeggen, de sfeer hier is echt fantastisch. Want die jongeren die ben al hier tussen de 15 en 24 hier. Die hebben een heel soort nog te om voor te gaan. En Jesper trouwens. Misschien is Jesper hier trouwens nog achter die? Jesper, kom eens even. Want ik heb nog een paar minuten om toch nog wat te vrijen. Qua Jip te interviewen. Dan doen we dat gewoon. 1 minuutje voor Jesper. Maar we zitten hier een soort van nest bovenin. Jesper, het laatste woord is voor jou. Hey jongen, we zitten hier al hier om kabels vast. Het is heel spannend. Dirk is een beetje opdraaien, want dan heeft Jesper hier. Jesper gaat mooi voor de eerste keer. Jesper, heeft er een soort zin in? Ja, absoluut. Absoluut. Ik heb een paar maanden geleden al begonnen met het inzamelen van het geld, zeg maar. En het was dat Ellen Uyvel van Jongerenwerk Harlingen, die kwam naar me toe, die benaderde mij. Hartstikke leuk. Ik zei gelijk ja. Mijn zus is een paar jaar geleden ook mee geweest op een groot talsje. Dus vandaar dat ik ook al gelijk ja zei om mee te gaan. Okay. En ik heb er heel veel zin in. Heel veel geld ook ingezameld. Heel veel acties gehouden. En ik kan niet wachten om mee te gaan. Mooi, bedankt. Ja, nou sluit ik echt al dit weer van hadden. Een hele hege talship. Roelof Lausma, verbindt. Doeg! En dan vallen we huis. Mijn gevaar voor eigen libben. En hij moet na je weekend mij weer gewoon presenteren. Als hij hier dan net zit, dan weet je waar die bleun is. Ons Safir, morgen, dan ben wij er weer. Dan omtinken voor een uniek barren in Friendship. Want de 8 beste dammers van de vrouw, die komen dan naar Friesland daar. Voor het WK Friesk Damjen. Een geweldig dienummersveld. Bij onder oren de vrootkampioen, de regerend vrootkampioen, de Rus Georgiev. Morgen dus alles over het WK Friesk Damjen. Waar weet Onton? Hoe dan ook nog een hele gezellige jong. Dag.